Vandaag op 10 januari in 1946 was in Londen de allereerste bijeenkomst van de Verenigde Naties. Dit betekende de start van een steeds groter en belangrijker wordende wereldorganisatie. Maar stel je voor dat de VN nooit deze allereerste bijeenkomst had gehouden. Hoe ziet vandaag eruit in een alternatieve realiteit? Oké, laten we eerst teruggaan naar 1946. Op deze 10 januari likt de wereld nog steeds haar wonden na de Tweede Wereldoorlog. In de statige Methodist Central Hall in Londen verzamelen vertegenwoordigers van 51 landen zich voor iets wat de geschiedenisboeken zal ingaan. De allereerste vergadering van de Verenigde Naties. De Verenigde Naties, net een jaar daarvoor opgericht, heeft één simpel maar krachtig doel. Zorgen dat landen praten in plaats van vechten. Hier, midden in Londen, wordt dat idee werkelijkheid. Hier heeft iedereen een gelijke stem. Of je land nu groot of klein, rijk of arm is. Dat alleen al is revolutionair. Tijdens die eerste vergadering wordt meteen de toon gezet. De VN spreekt over de grote dingen. Vrede, veiligheid, samenwerking en mensenrechten. Ze maken afspraken over een VN-begroting, richten een soort wereldpolitie op, de Veiligheidsraad, en benoemen hun eerste baas, de secretaris-generaal. De boodschap is duidelijk. Onrecht en oorlog mogen nooit meer ongestoord hun gang gaan. Sinds die dag heeft de VN veel bereikt. Ze helpen vrede brengen met tientallen vredesmissies en bemiddelen in heftige conflicten. In 1948 zetten ze de standaard met de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens. Een document dat de hele wereld vertelt wat eerlijk en rechtvaardig is. Ze helpen ziektes als pokken uit de wereld en geven een boost aan de strijd tegen AIDS. Ze steunen landen die onafhankelijk van hun kolonisator willen worden. En ze leiden de strijd tegen honger met het Wereldvoedselprogramma, dat miljoenen mensen redt. De VN zet ook stappen voor vrouwenrechten en kinderrechten. Ze strijden tegen klimaatverandering met akkoorden, zoals het Klimaatakkoord van Parijs. En de VN staat klaar bij rampen, van aardbevingen in Haiti tot oorlogen in Syrië. En samen met rechtbanken helpen ze daders van oorlogsmisdaden te berechten. Maar het gaat niet altijd goed. In Rwanda en Srebrenica staat de VN machteloos toe te kijken hoe tienduizenden mensen worden vermoord. Het vetorecht in de Veiligheidsraad zorgt er vaak voor dat grote landen actie blokkeren in oorlogen zoals in Oekraïne of het Midden-Oosten. Er zijn ook schandalen, zoals seksueel misbruik door vredestroepen en corruptie binnen VN-programma's. En hoewel de VN veel goede plannen maakt, kan het landen die afspraken breken vaak niet dwingen om zich daaraan te houden. Toch blijft die droom van 1946 leven. Wat begon in een statige zaal in Londen met 51 landen, is nu uitgegroeid tot een megaplatform sinds 1952 in New York, waar bijna alle landen ter wereld, 193 om precies te zijn, bij horen. De VN is zeker niet perfect, maar het blijft een plek waar de wereld samenkomt voor een betere toekomst. Want vaak, hoe moeilijk ook, is praten de eerste stap naar die betere toekomst. Laten we nu naar vandaag in onze alternatieve wereld gaan. Op deze 10 januari is ook hier de Tweede Wereldoorlog net voorbij. Maar hier is er geen VN om landen samen te brengen. Wat gebeurt er dan wel? Conflicten escaleren. Tijdens de Koude Oorlog praten de Verenigde Staten en de Sovjet-Unie niet. En kleine oorlogen zoals in Korea, Vietnam, de Balkan en het Midden-Oosten lopen volledig uit de hand. De dreiging van een derde wereldoorlog en vernietiging door kernwapens hangt constant in de lucht. De Universele Verklaring van de Rechten van de Mens, die bestaat niet. Dictators hebben vrij spel en genocides, zoals in Rwanda, gebeuren nog heviger.
maar wel in stilte. Er zijn geen tribunalen om daders te berechten. De wereld kijkt weg en doet niets. Koloniale machten, zoals het Verenigd Koninkrijk en Frankrijk, behouden nog lange tijd hun macht. Landen in Afrika en Azië worden pas veel later, of misschien nooit, onafhankelijk. Bevrijdingsbewegingen worden hard neergeslagen en hun successen blijven uit. Het akkoord van Parijs? Vergeet het. Zonder samenwerking om de aarde te redden, blijft de uitstoot van broeikasgassen ongehinderd doorgaan. Klimaatverandering escaleert met meer overstromingen, droogtes en extreme hitte die miljoenen extra levens bedreigen. Natuurrampen zoals de tsunami in 2004 en de aardbeving in Haiti in 2010 worden lokale tragedies zonder hulp. Miljoenen slachtoffers staan er alleen voor. Internationale hulp bestaat niet. Landen strijden liever tegen elkaar dan samen te werken tegen honger, oorlogsslachtoffers en armoede. Hier heerst het recht van de sterkste. De Verenigde Staten en later China gedragen zich als meedogenloze politieagenten. Internationale samenwerking is een uitzondering. Wantrouwen groeit en de kloof tussen rijk en arm wordt alleen maar groter. Kleine landen hebben geen stem. In deze wereld heerst een kleine minderheid van miljardairs en dictators, terwijl de grote meerderheid zucht onder wrede onderdrukking. En die arme meerderheid blijft zich maar afvragen: wie staat hierop om een VN op te richten? Terug naar onze eigen wereld, naar de dag waarop de VN wel haar eerste bijeenkomst hield. Hoe denk jij dat wij als wereld waren omgegaan met oorlogen, mensenrechten schendingen en klimaatverandering zonder de VN? Vond jij dit interessant? Geef dan een like en abonneer je op dit kanaal. Want morgen vraag ik mij weer hardop af: